Hoi, helemaal leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik wil met jullie wat dingen gaan bespreken. Ik ben namelijk afgelopen weekend heb ik niet gefilmd, omdat ik niet zo lekker in mijn hummetje zat. Maar ik wil vandaag met jullie iets gaan bespreken dan alleen maar een vlog. Ik wil namelijk vandaag met jullie mijn 5 gewoontes delen, die eigenlijk de laatste tijd wel een beetje mijn leven hebben veranderd. Ik ga jullie meenemen in die 5 gewoontes, vertellen waarom ik dit heb gedaan, wat het heeft veranderd voor mij en wat het nu doet. Dus ik zou zeggen, we gaan lekker beginnen met de video. We gaan gewoon lekker rondkletsen. Kopje koffie erbij, pak er ook gezellig wat lekkers bij als je er trek in hebt. En we gaan lekker beginnen. Nummer 1, jongens, dat is buitenlucht. Ik ben de laatste tijd heel erg van het heel eventjes lekker gaan lopen. Even lekker wandelen naar buiten toe. Even het huis uit, niet per se het huis ontvluchten, maar gewoon eventjes uit. En gewoon heel even lekker de buitenlucht opsnuiven. Lekker relaxen, lekker wandelen en gewoon genieten van de buitenlucht. Waarom is dit voor mij nou eigenlijk zo'n verandering? Ik ben iemand die als ik nergens heen moet, niet zo snel of niet zo graag naar buiten gaat. Maar dat is nu dus wel het geval. Ik vind het dus eigenlijk, als ik niks gepland heb op een dag, vind ik het vreselijk om de hele dag binnen te moeten zitten en uiteindelijk echt maar te bedenken van wat heb ik nou eigenlijk gedaan deze dag? Gewoon helemaal niks. Ik vind het op zo'n moment heerlijk om dan eventjes gewoon naar buiten te gaan. Gewoon even nergens over na overdenken. Misschien een stukje wandelen en lekker een podcast op in je oren. Gewoon even heerlijk relaxen. Dat is iets wat voor mij heel erg fijn is. Voor mij heel veel rust geeft. En toch wel een beetje de lockdown kan ontvluchten. Nummer 2. Social media. We zullen misschien denken, ja dat hebben we toch allemaal? Dat klopt, dat hebben we zeker allemaal. Maar de laatste tijd zijn er heel veel dingen op social media waar we niet allemaal even happy van worden. En dat is gewoon heel erg lastig, zeker in de lockdown. Je komt continu dezelfde verhalen tegen. En soms heb ik wel eens de neiging om het gewoon even lekker te ontvluchten. En er gewoon heel eventjes lekker van weg te stappen. En dat heb ik dus ook gedaan. Ik heb een tijdje terug een aantal social media appjes verwijderd voor een langere tijd. Die heb ik vervolgens na een tijd weer teruggedownload. Dat kan gewoon, hè jongens. Je kan ze gewoon verwijderen. Het is niet dat jullie ze nu allemaal moeten verwijderen. Maar als je het heel eventjes niet meer wil, verwijder dan gewoon rustig die app. Neem eventjes lekker een time-out. En als je er weer klaar voor bent, download ze dan weer terug. Het moet geen verplichting worden. Het moet niet worden gezien als zijn, ik moet iets plaatsen. Ik moet iets doen op social media. Dat hoeft niet. Zeker je schermtijd. Als ik kijk naar mijn schermtijd op mijn telefoon, dan is echt serieus het enige wat ik voor nuttigs heb gedaan, misschien maar 5%. De rest van de tijd ben ik alleen maar aan het scrollen. Ben ik gewoon alleen maar aan het kijken naar de dingen die op social media geplaatst worden. Nou is dat niet per se slecht. Maar het is wel iets wat niet heel ergens hele goede invloed op je hebt. Dus ik raad je aan om af en toe gewoon heel even een time-out te nemen op social media. Want altijd social media, dat kan ook niet goed zijn. Dus dat heb ik ook gedaan. Ik heb een tijdje terug de apps verwijderd, sommige. Sommige daarna weer teruggedownload en sommige zijn er nog steeds af. Wel een leuk feitje is, dat ga ik gewoon met jullie delen. Sinds het terugdownloaden van de social media apps heb ik ook een dating app meegedownload. En ik moet zeggen, er is een hele goede match uitgekomen. Dat is een van de redenen, even tussen haakjes, het is geen apart punt. Ik wist niet te zeggen dat jullie nu allemaal gelijk moeten gaan online daten. Maar het is wel iets wat mij heel erg positiever heeft gemaakt en veel vrolijker. Omdat ik gewoon iemand heb gevonden nu die heel erg met mij op één lijn ligt. We hebben een hele goede klik, het is gezellig. Verder ga ik niet in details treden. Maar weet je, ik wil ook eventjes een ding zeggen over de daten online. 99% van de mensen die zitten daar met één bedoeling. En die bedoeling is alleen maar voor een one night stand, seks en al dat soort gekke dingen. Nou, niet 99%, misschien zit er 70% van bij. De andere 30% zijn echt wel mensen die serieus naar iets op zoek zijn.
Zo dus ook degene die ik heb gevonden online. Zo de ook dus hoe ik ben. Ik ben echt wel een persoon die nu denkt bij de eigen denkt, oké, ik wil ook wel gewoon iemand om mijn leven mee te delen en het gewoon gezellig mee te hebben. Zeker in zo'n lockdown mis ik dat heel erg. En ik moet zeggen dat ik iemand heb gevonden. Ik ga verder nog niks vertellen als het eenmaal officieel is en de nodige informatie, dat speelt al, dan krijgen jullie het uiteindelijk wel een keer te weten. Maar voorlopig houd ik het nog allemaal lekker voor mezelf. Maar ja, het is wel iets. Ik doe trouwens even mijn bril af hoor. Het is wel iets wat heel erg mij heeft opgevrolijkt de laatste tijd. Wat ik al net zei, ik ben heel erg down geweest de laatste tijd. Ook deels door de lockdown. Denk ook bijvoorbeeld aan de BBL-plek die ik zou krijgen in februari voor mijn opleiding. Nog steeds niks van gehoord. Het zijn ook allemaal van die puntjes dat ik denk, daar word ik niet heel vrolijk van. Maar dit is wel een van de dingen die me toch weer heel erg opgevrolijkt. En wat ik zeg, ik wil jullie niet aan het online daten hebben. Maar ja, hou daar gewoon een open mind op. En niet, denk niet net als ik van, er zit alleen maar gek op. Of precies het tegenovergestelde, want dat is niet en dat hoeft ook echt niet zo te zijn. Nog even terugkomend op het social media puntje. Ik heb mezelf iets aangeleerd de laatste tijd, sinds ik de social media apps weer terug gedownload, is dat ik een uur à half uur voor ik ga slapen niet meer op mijn telefoon aan social media zit en een half uurtje à uurtje als ik wakker ben er ook niet op zit. Dit om je hoofdrust te geven en ook gewoon een goede afsluiting van je dag te beginnen of te starten. Of te eindigen of te starten bedoel ik. Dus dat is wel even een puntje die ik wil meegeven. Probeer dat en kijk wat het met je doet. En ook een ding, leg je telefoon niet naast je neer als je slaapt. Leg hem een paar meter verderop. Bijvoorbeeld bij mij, mijn bed staat aan die kant van de kamer. Dan heb ik mijn telefoon aan deze kant van de kamer liggen. Puur om het feit dat je hem niet zo heel makkelijk kan pakken als je ergens verveelt of iets. Is een tip. Hoef er niks mee te doen, maar het is gewoon een tip. Voor mij werkt het heel goed, voor mij werkt het heel fijn. En het enige wat ik s'avonds nog doe op mijn telefoon is met de online date kletsen. Of nog eventjes wat mails checken. Maar dat sowieso 2 uur voor ik ga slapen, want dat uurtje, dat hou ik er echt in. Puntje nummer 3. Genoeg slapen. Ik heb mijn eigen heel lang vastgehouden aan maximaal of minimaal 9 uur slaap. Daar kwam ik regelmatig overheen. En ik merkte dat ik op de dag gewoon super moe was. Om 1 of 2 kakte ik helemaal in en was ik gewoon niet meer vooruit te branden. Nou heb ik geprobeerd om in het slaapschema / slaapritme een beetje om te gooien. En te gaan voor een wat latere slapen. Want ik sliep heel vroeg. Ik kwam er ook heel laat naar bed uit. Ik slaap wat later. En ik kom er wat eerder uit. Wat betekent dat ik ook wel op vrijdagen minder slaap dan dat ik voorheen deed. Ik slaap nu maximaal 7 uurtjes per nacht. Minimaal 6, maximaal 7. En ik moet zeggen, dit doet mij heel erg goed. Ik merkte dus aan mezelf dat ik te lang sliep. Waardoor ik dus eigenlijk de gehele dag best wel moe was. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Je zou denken, als je korter gaat slapen ben je toch juist moe? Ja, dat was ik in het begin ook heel erg. Maar ik heb me daar continu proberen doorheen te zetten. En als je echt moe bent en niet meer kan, ga dan even een powernap doen. Maar doe hem echt gewoon maar een kwartiertje of 20 minuten en niet langer. Want ook dat heb ik vaak gedaan. Ook al sliep ik heel lang en was ik moe, ging ik nog een keer slapen in de middag. Waardoor ik nog meer slaap had. En dat werd er gewoon niet beter op. Ik was alleen maar moe. Ik merk nu heel erg dat als ik gewoon op tijd in mijn bed ga, ik ga tegenwoordig rond een uurtje of nou, 10:30 slapen. Minimaal 10:30. En ik ga er om een uur of tussen 5 en 6 ga ik eruit. Soms ietsje later, als ik iets later ga slapen. Maar ik hou wel een beetje die 6 à 7 uur vast. Ik merk gewoon dat het voor mij heel erg goed is. En ik probeer overdag om zoveel mogelijk en zo goed mogelijk wakker te blijven. En ik merk heel erg dat me dat heel erg goed doet. En dat ook best heel erg goed werkt.
Dus probeer daar een beetje een middenweg in te vinden. Kijk wat goed voor je is. Maar als je bijvoorbeeld al super lang slaapt, ik ben nog steeds moe. Kijk gewoon eens een week hoe het is als je wat minder gaat slapen. Misschien heb je minder slaap nodig, waardoor je lichaam gewoon in één keer meer wakker is op de dag. Probeer het. Voor mij werkt het. Nummertje 4. Eetgewoontes. Ik ben heel erg de laatste tijd geweest van het even snel een chipje pakken, even snel een snoepje pakken. In plaats van een boterham een broodje frikandel eten of een hamburger op brood. Of al dat soort echt debiele, gekke eetgewoontes. Dat je denkt, Kim, eet is gezond, eet is iets normaals. Eén dingetje, ik ben totaal geen broodklant. Dus geef me vooral geen boterham, want dat doe je me geen plezier mee. Maar probeer het in een ander vat te gieten. Denk bijvoorbeeld aan, maak eens een keer lekker een borstje in bladerdeeg als snack. Het is wat gezonder, dan hoef je geen snoep en dat soort dingen. Maar bedenk bijvoorbeeld ook aan fruit. Vind je het nou een beetje stom om fruit te eten? Maak er een smoothie van of maak er zo'n smoothie bowl van of iets. Maar denk goed na wat je eet, jongens, want ook dat heeft invloed op je leven. Als je alleen maar ongezonde dingen eet, gaat je gezondheid er niet op vooruit. Maar ook je algemene gestel gaat er niet op vooruit. Ik merkte heel erg dat hoe slechter ik ging eten, hoe minder lekker ik in mijn vel zat. En nu ik dus wel goed eet en wel gewoon goed in mijn vel zit. Dus dat is best wel een ding wat ik wil meegeven. Let goed op wat je eet. Ik ben ook heel erg veranderd qua eten. Ik pak nu sneller een crackertje met kaas of iets erop dan dat ik een chipje of een koekje of zo zou pakken. Ik ben echt een super, super mindere snoepkont dan dat ik hiervoor eigenlijk was. Heel apart, maar als ze nu zeggen van hier, ik heb nu een lekker gebakje, dan denk ik bij me eigenlijk van, nee, laat maar. Dat hoeft het niet. Sorry. Ik ben gewoon veel blijer met een lekkere maaltijd of gewoon een lekker stukje fruit of een ander gezonde snack. En dat brengt me ook nog bij het volgende. Ik heb namelijk een abonnement genomen op Grazen. Grazen is een snackbox die je dus elke maand in je brievenbus geleverd krijgt. Je kan keuze maken uit 4 verschillende boxen. En ik ben gegaan voor een variatiebox. Elke maand krijg je dus een box in je brievenbus met daarin 4 snackdoosjes. Ik zie hier de 4 die ik deze maand heb gehad. Dit is dus allemaal en vegetarisch en het is allemaal gezond. Het zijn gezonde snacks. Het is niet dat je denkt, er zitten geen M&M's of dat soort gekke dingen bij. Hier heb ik bijvoorbeeld peanut butter protein powder met van die stokjes. Dus een soort cheese dippers, maar dan met pindakaas. Nou moet ik zeggen, er zitten ook echt wel dingen in de box. Ik denk, daar doe je me nou niet zo heel erg veel plezier mee. Maar goed, dat kan. Verder zitten hier smoky barbecue crunches bij. Dat zijn een soort nootjes. Dan heb ik hier nog een white chocolate coconut macaroons. Dat is een soort mix met koekjes en chocola en kokosnootsnippers. Ik moet zeggen, heel erg lekker. En waar ik heel erg benieuwd naar ben, is de Lovely Lemon. Dit zijn dus een soort van die flapjacks, een soort muesli bars-achtige koekjes dingen. Die zijn dus in 3 verdeeld, zoals je ziet. En dit zijn dus soort muesli-repen, maar alles wat hierin zit is compleet gezond, compleet healthy en is dus veel slimmer om weg te snacken dan dat jij een zak chips opentrekt of een zak snoep pakt ofzo. Dit is echt een ding wat best wel mijn leven heeft veranderd en waar ik ook met super veel plezier naar uitkijk of naar grijp als ik trek heb. Dus dat is Grazen. Ik heb trouwens ook een kortingscode voor jullie. Check even de beschrijving voor de kortingscode. Dan hebben jullie 50% korting op de eerste box. En de laatste, nummertje 5. Dat is voor mij een hele belangrijke geworden. Dat is pauze nemen. Als je heel erg druk bezig bent geweest. Denk aan bijvoorbeeld in mijn geval het maken van video's. Een YouTube kanaal. Soms ben je even tot zo'n punt dat je denkt, ik kan niet meer, ik ben moe, ik heb geen inspiratie, ik heb hier eventjes geen zin meer in. Wees dan ook niet bang om te zeggen van, ik ga door, maar uiteindelijk werk je eigen over de kop. Als het eventjes niet gaat, neem gewoon een pauze en
Ja, las deze ook in als je het echt nodig denkt te hebben. Denk bijvoorbeeld aan dingen doen in huis, schoonmaken. Je hoeft niet alles in één keer te doen. Verdeel het in delen, in tijdsblokken ofzo. En neem daartussendoor gewoon even een break. Neem een pauze, neem eventjes wat tijd voor jezelf. Ga dan bijvoorbeeld een stukje lopen, wat ik aan het begin van de video zei. Dat is iets wat voor mij heel erg belangrijk is. Ik ben iemand die eigenlijk achter elkaar alleen maar door wil. En eigenlijk ook doorgaat. En dat is eigenlijk niet helemaal goed. Je hebt gewoon echt vaak nodig om gewoon een tijd eventjes tot jezelf terug te komen. En eventjes lekker bij te komen. Dus dat is ook zeker een punt. Pauze is heel erg belangrijk. En iedereen kan deze inlassen. Je hoeft er niks voor te doen. Je hoeft alleen maar even te zeggen van oké, nu trek ik het niet. Ik heb heel even die pauze nodig. En dat is voor mij wel een ding wat ik heel veel heb gebruikt de laatste tijd. Ik voelde met alles wat ik deed heel veel druk. En dat het allemaal maar snel moest gebeuren. En ik moest gaan en het moest allemaal gedaan zijn. En nu denk ik bij mij echt, weet je, laat het dan maar eventjes liggen. Laat me gewoon heel even rustig bijkomen. Tot mezelf komen. En dan kunnen we daarna weer gewoon verder. Met dezelfde energie die je had toen je ermee begon. Het is niet de bedoeling dat je uiteindelijk gewoon niet meer kan. Het moet ook wel leuk blijven wat je doet. Dus een pauze inlassen is super, super belangrijk. Dan waren dit alle tips, jongens. Alle gewoontes die voor mij de laatste tijd een beetje hebben veranderd. En mij beter hebben doen voelen. Ik merkte gewoon dat er dingen niet helemaal lekker liepen als hoe ik het zou willen. Dus zeker in de lockdown. We hebben het allemaal zwaar. Het is voor meerdere maanden keren verlengd. Het wordt er niet makkelijker op hoe langer we in de lockdown zitten met de avondklok en alles. Maar het is gewoon belangrijk dat je goed om jezelf geeft, goed om jezelf denkt. En gewoon doet wat jij denkt wat goed voor je is. En niet wat anderen vinden, wat anderen willen dat je doet of doet. Maar denk gewoon goed om jezelf, jongens. Zeker in deze tijd. Ik hoop dat jullie wat hebben gehad aan deze tips en gewoontes. Werkt voor jullie? Laat het me weten in de reacties. Ik wil heel graag weten wat jullie hiervan vinden. Voor mij zijn dat dingen die heel erg goed werken. En ja, hebben jullie nog meer tips voor mij? Let me know. Misschien kan ik ze wel gebruiken. En ik zie jullie heel erg snel weer bij een nieuwe video. Doeg! Jongens, stay strong!